Het is derhalve van het allergrootste belang dat er overeenstemming wordt bereikt ten aanzien van het al jaren slepende vraagstuk met betrekking tot de vormgeving van de geschillenregeling. Vanmiddag zullen wij met elkaar hierover verder in discussie gaan. Onze parlementen hebben begin deze maand in het kader van het Interparlementair Koninkrijksoverleg, het IPCO, elkaar reeds gevonden op enkele fundamentele uitgangspunten. Het ligt nu aan ons als regeringen van de landen om aan dat politieke mandaat nadere invulling en uitwerking te geven. Een toekomstig perspectief dat ons kansen biedt. Dat is niet gemakkelijk gebleken. Ik sta hier, minder dan een jaar geleden zat ik in een tent voor het kabinet van de gouverneur. In een hongerstaking. Een van de grootste voorstanders van het concept Koninkrijk geloofde plotseling niet meer in de rechtsorde binnen het Koninkrijk. Een schokkende moment voor Aruba, maar ik denk voor het hele Koninkrijk. Dat wij niet tot een andere oplossing hadden kunnen komen voor zo'n fundamenteel geschil over bevoegdheden binnen het Koninkrijk. Uitgerekend voor dit laatst komen wij in een koninkrijksconferentie zoals vandaag het geval is bij elkaar om hierover afspraken te maken. Nu ziet het er naar uit dat er een geschil bestaat over de invulling van de geschillenregeling. En dat dit geschil, dat nu reeds enige jaren voortduurt, een effectieve behartiging van de gemeenschappelijke aangelegenheden in de weg dreigt te gaan staan. Dit zal zeker zo zijn nu wij kennis hebben mogen nemen van de boodschap op ambtelijk niveau dat de invulling van de geschillenregeling voor de Nederlandse delegatie onbespreekbaar is. Wij gaan ervan uit dat het onderwerp onbespreekbaar is op ambtelijk niveau en dat het nu geëscaleerd wordt naar het bestuurlijk niveau, alwaar verder gesproken zal worden over de gezamenlijke invulling van de regeling ten einde hier concrete afspraken met elkaar over te maken. Laat ik nou eens heel praktisch en pragmatisch worden en er één uittillen. En dat is die kwestie van de ferry. Misschien een wat minder principieel punt, maar misschien voor mensen wel zo belangrijk. Dus de bootverbinding tussen de Benelux eilanden. Zou het nou niet mooi zijn als de geschiedenis terugkijkt en kan zeggen, daar bij die Koninkrijksconferentie hebben de landen met elkaar afgesproken dat ze de uiterste best gaan doen om te zorgen dat er een boot gaat varen tussen Curaçao, Aruba en Bonaire. Een dagelijkse snelle ferry, waardoor mensen op de boot kunnen springen om ergens anders naartoe te gaan. Dat zal natuurlijk een gigantische boost zijn voor de economie. Men kan veel makkelijker goederen vervoeren, personen vervoeren. Het op regelmatige wijze beschuldiging van het bestuur van stigmaten van corruptie en het de prematuur en derhalve ten onrechte bezeging van het instrument van aanwijzing, dan weer ogen toezicht, creëert niet echt een juiste politieke klimaat. Ten einde effectief te zijn, dient deze conferentie niet alleen een eenmaal per jaar positieve samenkoming te zijn, maar dient het daadwerkelijk van invloed te zijn op het politiek klimaat. Zolang wij die fase nog niet hebben bereikt, is de uitspraak door een onafhankelijke instantie op de interpretatie van de bevoegdheden van de Koninkrijksministerraad helaas dringend nodig.